Een nieuwe zondagmiddag, vijf nieuwe tips en laten we gewoon snel beginnen. Tip nummer 1 gaat over de sliders. Als je boven de slider hangt, bijvoorbeeld witte tinten, en je gaat met de pijltjes toetsen naar beneden, dan ga je 5 stappen omlaag. Of naar boven, dan ga je 5 stappen omhoog. En op die manier kun je gewoon heel subtiel kleine dingetjes doen. En hou je de shift ingedrukt, dan ga je met stappen van 20 aan de slag. En dit werkt eigenlijk gewoon voor alle sliders, ook contrast. En zo kun je dus gewoon heel precies werken. Tip nummer 2 gaat nog steeds over die sliders. Want stel dat je het toch handmatig wilt doen. Ik ga ze gewoon even allemaal resetten. Stel dat je het toch handmatig wilt doen. En dat je denkt: van ja, maar eigenlijk is gewoon de slider net iets te kort. Nou, je kunt gewoon hier aan de zijkant dit uittrekken. En je sliders worden gewoon een heel stuk langer. En je hebt een preciezere controle. Tip nummer 3 gaat over klonen en dan voornamelijk dingen die lang zijn in een foto zoals stroomkabels of bij deze foto het spoor achter een vliegtuig. Vanaf de kloon toen gezien, als je hem helemaal uit wil halen dan kun je er gewoon met de hand zo overheen gaan, maar dat kan ook gewoon makkelijker. Ik druk even op Ctrl Z om hem ongedaan te maken. Als ik nou de Shift ingedrukt hou en ik klik één keer en ik klik aan de andere kant nog een keer, dan vult Lightroom dat zelf in. Tip nummer vier is een tip voor mensen met een, bijvoorbeeld een laptop. Als je hier aan de rechterkant allerlei dingen uitvouwt, op een gegeven moment wordt dat een beetje onoverzichtelijk. Er is een hele makkelijke... en je blijft op en neer scrollen van boven naar beneden. Er is een hele makkelijke manier om dat anders te doen. Als je namelijk met rechts op een van de interfaces klikt, dan heb je daar solo-modus staan. En als je dat aanklikt, blijft er nog maar één ding openstaan. In dit geval bijvoorbeeld kleurtintcurve. En als ik dan naar transformatie ga, dan gaat transformatie open... Maar je ziet het bovenin kleurtintcurve is weer gesloten. En tot slot tip nummer 5 die komt uit het radiaalfilter. Stel dat ik bijvoorbeeld een radiaalfilter wil maken om een vignet rondom mijn foto te maken. Dus de belichting die wil ik gewoon donkerder hebben, maar ik wil dat allemaal wel keurig netjes tegen de randen en ik wil uh, mijn radiaal gewoon in het midden laten beginnen. Is een hele makkelijke controle ingedrukt te houden en dubbelklikken op het zwarte bolletje et voilà. Bedankt voor het kijken en tot de volgende keer. Doei doei.